Hallo kijkers en welkom weer op de gloednieuwe vlog. Mijn naam is Dieter Remers. We zijn te voet nu aan het wandelen naar de bushalte hier in Alken. Ja, ik laat mijn auto eens aan de kant staan. Maar ik heb toch wel nog iets ontdekt. Ik heb het jullie laten zien. Hier is hij, voilà. Echt, die is vuil. Wat blieft? En je reet is ook schoon. En mijn reet is ook schoon, zeg. Mijn vriendinneke. Ja, mijn reetje is altijd schoon, hè. Je gelooft me niet dat daar ook een plek zit, hè? Ja, wel. Ik geloof je dat wel. Ik geloof dat wel. Voilà, we zijn bijna aan de bushalte. Hopelijk is de bus nog niet door. Anders moeten we in een uur wachten. Voilà. Maar mensen, ik zie jullie allemaal straks terug. Ik zit hier nu op de, hoe noemt deze straat hier? Stationstraat eigenlijk. Nee, Abrugse straat, ja. Deze. Daarvoor ligt de Stationstraat. Ja, dat is de Stationstraat, ja. Hallo, Kes. En nu moeten we hier nog een overtikje raken. Gaan we dan daar doen. Oh, voilà, ik zie jullie allemaal straks terug. Yo. Zo mensen, we zijn terug thuis aangekomen. We hebben dus Maxi zijn kooi gaan verversen. En dan zijn we teruggekomen met Delaine. Jawel, ik heb mijn nottekennis voor de eerste keer eens laten staan. En toch nog eens met de openbaar vervoer gebruik gemaakt. En tijdens het openbaar vervoer, wat heb ik dan gedaan? Pokémon gespeeld, Pokémon Go. Ik heb mij in 2 gyms kunnen zetten. Voilà. De ene gym ook hier heel kort bij. En de andere gym, ja, ergens in Hasselt. Maar daar ben ik al terug uitgeknikkerd. Allee mensen, ik ga jullie nu laten, want ik moet ook zo ontzettend dringend naar de wc. Hè. En daar ga ik jullie dus niet in meenemen. Dus ik zie jullie allemaal straks terug. Yo, yo, yo. Ja, dames en heren, ik zit nu terug op mijn GoPro. Ik ga hier heerlijke, jawel, jullie zien het al, het water staat al op, heerlijke macaroni met kaas en hes maken. Dus, ja, daarvoor heb je de volgende ingrediënten nodig. 300 gram macaroni, 75 gram bloem, boter plus 1 eetlepel om mee af te werken, 75 gram, nootmuskaat, zout, gekookte ham in blokjes, 200 gram kaas, gemalen plus 2 eetlepels kaas om af te werken, 200 gram, en dan nog 1 liter melk en peper. Oeh, peper, juist, peper, die hebben we ook nodig. Ah, witte peper staat ook al klaar, dat is goed. Dus, gaan we er eens aan beginnen. We gaan beginnen. Dat is 9 minuten, hè. Aan een, ja, 9 minuten moet ik mijn macaroni's even opzetten. Dus, ik ga dat even hier ook bij nemen. Maar, voilà. Staat dat ook klaar op mijn gsm. Ik ben die van Libel lekker aan het maken. Het wordt geopend. Dus, oh fuck, alles aanvaarden en bewaren. Tiet. Hier, dus 300 gram macaroni. Dan gaan we dat dus afwegen. Ik ga jullie even hier zo zetten. Voilà. 300 gram macaroni. Dan zetten we dat aan. Even kijken hoeveel dat we hier nog van hebben. Normaal 138 gram, dus dat is te weinig. Wacht, ik ben nu eens even aan het kijken hoe ik dat moet open doen. Dus hier op duwen. Oké. Ja, gaat dus niet. Ik weet niet hoe ze het erop schrijven, want die lijm is meestal te hard gemaakt.
Voilà. Dus 300 gram, hè. Dat is voor 4 personen. Maar je maakt het voor 2 dagen. Perfect, 300 gram. Nice. Deze zetten we dan terug. Die kunnen we dan s'avonds in het kokend water gooien. Gekookte hamblokjes, daar heb ik ook genoeg. Die ga ik ook even uithalen. Dat pak ik jullie wel mee, even. Voilà. Oeh, er zit een klein beetje nog ijs in. Die gaan we ook al open doen. Ja, ik doe er altijd het dubbele erin. Waarom? Ik vind hamblokjes juist lekker. Bij de macaroni met kaas en hes. Voilà. Dat is nummer 1 die al klaar is, die open is. Dan nu nummer 2 nog open doen. Ai. Oké, zo, zo. Heel rustig. Ik hoor dat het water bijna aan het koken is. Dan ga ik zelfs ook nog gauw een timer opzetten, dus dat stopt 9 minuten op. Dan gaan we dit ook al even al klaarzetten, 9 minuten. Herinner mij later. 9 minuten. En pak 10 seconden. Afsluiten. Oké, terug. Terug. Godverdomme, mislukt. Even terug instellen. Label maka. Roni, oké. Je moet nu nog niet afgaan. Oké. Het water is nu aan het koken, dus ik ga die er nu in doen. Allee, kom aan. Oké. En dan kun je dat daar terug zo. Oké. 9 en 10 seconden, oké. Okay. Cool. Oké, nu ga ik dus de macaroni erin gooien in de gezouten water. Voilà, die zit hier nu lekker erin. Dan pakken we ook een lekkere houten spatel erbij. Daar roeren we dus af en toe eens in. Voilà. Laat die nu maar rustig koken. Dan ga ik de volgende ingrediënten ook al klaarmaken. Wat ik nodig heb, dat is 75 gram bloem. Dan heb ik een potje nodig. Ik heb toch 1. En dan heb ik nog een kastrolletje nodig. Oh, fuck. Ik ben al fout bezig. Ik moet nog gauw iets gaan doen. Nu, dat is wel gevaarlijk, dus dan, ik ga hier de macaroni wat in doen. Even wat water weggooien. Voilà. Voilà. Die kastrol direct uitwassen. Voilà. Ik ga even uitwassen. Daar ga ik dan mijn dingen in doen. Zeg het. Mijn bloem en al. Nou ja, nu is het één voordeel. Nu is het al lekker warm. Dus die gaan we ook al opzetten. Ah ja, nee, die kunnen we nog niet opzetten, want daar moet
Mijn boter nog in. Oké, mijn boter ga ik nu afwegen. Dat is boter, 75 gram. Ja, ik weet dat het water is wat over aan het koken. Maar ja, daar rem ik dan zelfs wel weer al op. Ja, ik moet wel een scherpe mes gaan nemen. Dan 50 grammen. 62. 64. 66 nog 10 grammen. 69. 74. En ik moest 75 hebben. 75, voilà. 75 grammen. Deze zetten we nu ook al op. Dan kan die ook al smelten, de boter. Deze zetten we dan ook terug in de koelkast. Voilà. Dan ga ik het gesmonderde materiaal even opruimen. Voilà. Dan, wat hebben we dan nog nodig? Ondertussen is het daar goed daar aan het overkoken. 75 gram bloem. Waar is mijn potje? Ah, hier. Mijn potje, bloem. Oké. Okay. En 1 liter melk heb ik dan nog nodig. Dus 75 gram. Dan 77. Ik heb deze toch direct nodig. 77, daar gaan we 2 grammetjes proberen uit te halen. Nee, ja, 2 grammetjes. Ja, 75, deze mag terug. Oké. Hopsadree. Ondertussen is ook het boter goed aan het smelten. Sorry als ik soms niet in beeld ben. Dus de boter is goed aan het smelten. Wat ik ook eens even ga doen, is het water hier wat opslorpen. Oh. En dat blijft maar overkoken, hè. Voilà. Ah ja, en het vergiet ga ik nu ook al klaarzetten. Waar zijn jullie? Ah, daar zijn jullie. Dus het vergiet. Die doos die mag even weg, maar die staat hier echt vriet appetant in de baan. Dus dan ga ik ook nog wel die liter melk halen. Staan we het bot eens een keer op het tegen. Mijn laatste liter melk, wat ik hier nog heb. Dus ik moet maandag echt gaan inkopen gaan doen. Dus je laat... de boter goed laten smelten. Als de boter goed gesmolten is, dan gooit je daar de bloem bij. Voilà. En dan zit je als de bloem goed geelkleurig is. En dan doet je daar het melk bij. Heel snel. Als ik het los krijg, hè, Miu. Niet los. Oké, het is los. Ik heb het even ook van het vuur gezet. Oké, het staat terug op het vuur. Ik hoop dat ik nu geen klontjes ga hebben. En dan voeg je gewoon die 1 liter melk toe. Maar even wachten tot je die helemaal toevoegt. Waarom? Haal dan ook, probeer die klontjes er altijd uit te halen. Voilà. En dan voeg je terug het melk toe. En dan wacht ik tot het
en een kookpunt is. Ah ja, ik moet ook nog geraste kaas ook nog even afwegen. Dat ga ik nu ook nog gauw doen. Juist. Even hier ook de dingen aanzetten, de dampkap niet luid. Ik kan jullie terug wat draaien. Voilà. On. Geraste kaas, hoeveel? Geraste kaas. 200 gram. Oké, 200 gram. Even opensnijden. Ik moet alles nu in een snellere tempo gaan doen. Want als mijn melk begint in één keer begint te koken, dat is niet goed. Dat is 200 gram kaas. Zat er al aan. Ja, 200 gram. Voilà. Juist op de kop. Dan ga ik nog eens roeren in mijn melksaus. Daar voeg ik dan ook direct in één keer die kaas ook al toe, die geraste kaas, dat het dan al een goed dik brei wordt. Daar voeg ik dan ook nog wat peper toe. Voilà, peper. Nootmuskaat, die had ik hier ook ergens klaargezet. En als de hond is, die bijt mij hoogstwaarschijnlijk. Ja, voilà. Ik heb hem ook al. Dan nootmuskaat. Daar doe ik altijd redelijk wat in, hè. Voilà, nootmuskaat. Zelfs mijn lepelken om te proeven. Goed blijven roeren natuurlijk, tot het een goed dik brei wordt. En dan ga ik nog eens in mijn macaroni nog eens roeren. Waar al veel water is al eens verdampt. Damn. En we zijn al een kwartier verder, hè, dames en heren, in mijn kookvlog. Ik hoop dat jullie ervan aan het genieten zijn. Ik hoor nu ook dat mijn dingen afgaat. Dus ik ga deze melksaus even van het vuur halen. Dan pak ik mijn vergiet. Even jullie meedraaien. Ik ga het uitgooien. Je dus altijd zo wat koud water te overgooien. Maar waar is mijn ding? Daar was. Oh. Voilà. Deze is het hier, die kunnen we straks afwassen. Voilà, nu nog de melksaus nog helemaal klaar krijgen. Dus die moet nog eens even tot op het koelpunt komen. En dan is het eigenlijk klaar. Je kunt het ook in de oven zetten. Maar het is niet zo belangrijk. Dus nu op het laatste voeg je dan ook nog de hersenblokjes toe. Voilà, dat is nummer 1. Dus dat is al 200 gram, eigenlijk al meer dan genoeg. Maar ik doe daar 200 gram extra in. Omdat ik dat graag heb. En dan lekker goed laten aankoken. Dat dat één goede brei wordt. Het begint ook moeilijker te worden om te roeren. Dat betekent dat die deeg zich aan het mengen is met het melk. Even proeven. Dat ik het nog moet bijkruiden. Juist goed. Jezus, goed gekruid, man. Dus ik ga die dus niet bijkruiden. Dat kun je nog altijd zo wat op smaak brengen. Oh, mannetjes. Ik
is hem al aan het koken. Nog niet. Dus nog even blijven roeren. Oh, ik zweet ervan. Dan, dus het is nu wat aan het koken. Zie ik dat als de bubbels omhoog komen, betekent dat hij aan het koken is. Dus dat is goed. Dan doe ik mijn spatel weg. Dan. Ik ga het dus niet deze keer in de oven doen. Dus ik ga dit wegzetten. Anders heb je al die oven moeten volgen van min op 250 graden. Alles staat nu uit. Oh, ik zweet ervan. Nu nog de laatste ding wat ik nog moet doen. Dat is de macaroni. Dus daar bij het toevoegen. Bij de melksaus, hè. Hey, en kijk hè, mijn ding is net vol. Oh, bon appetit zal ik zeggen. Dus nu nog wat alles goed wat onder elkaar mengen. En dan pak je gewoon een pollepel eigenlijk. En je kunt inschenken. Oh, dat gaat mij weer al smaken voor de komende 2 dagen. En voilà, bon appetit zal ik zeggen. Laat het jullie smaken. En ik zal zeggen, geniet maar zelfs weer al van de vlog weer al veel verder. Ik ga nu eten. Tot straks allemaal. Jojojo. Ik heb nog gisteren nog iets opgemerkt. Dat is dat ik mijn vlog niet heb afgesloten. Oh. Dus bij deze ga ik hier nu even dat ook doen. Vergeet geen duimpje omhoog te doen. Vergeet hier onderaan niet te abonneren op mijn kanaal. En vergeet ook niet op welke druk dan blijf je op de hoogte wanneer dat er een nieuwe vlog, video of een livestream is. Bedankt om te kijken en tot de volgende. Jojojo.